Limburg is de sympathiekste provincie van Nederland. De onderzoeker noemt het imago van de provincie vriendelijk, zachtaardig en goeig. Eigenschappen waar in de Randstad wel eens wat meesmuilend over wordt gedaan, maar die klaarblijkelijk toch worden gewaardeerd. Nou, ze zijn wel bijzonder vriendelijk allemaal in de winkel. Hebben geen haast, zoals in het Westen. Iedereen heeft altijd haast. En hier zijn ze minder gestrest en dat is wel aangenaam. Vriendelijke mensen. Ja. Ik heb er geen slecht woord voor. Ze zijn misschien wat rustiger, niet zo direct. In het Westen zijn mensen nogal direct. We hebben ook in Brabant gewoond. Nou, dat ligt er wel een beetje naast zo. Dat is ook gezellig. Het is wel gezellig. De provincie Brabant wordt ook gewaardeerd, net als Groningen. Niet zo verwonderlijk, want die provincies hebben, net als Limburg, een sterke eigen identiteit. Ook de steden zijn onder de loep genomen. En ook daar Limburg succes. Maastricht heeft de beste sfeer van Nederland. En komt in de algemene rangschikking op een tweede plek, net achter Amsterdam. Volgens het onderzoek dankt Maastricht zijn tweede plek vooral aan, daar is hij weer, de goede sfeer en de horeca. Ja, dit is een gezellige sfeer altijd en je kan overal leuke terrassen waar je lekker wat kan drinken en eten. Dus het is altijd leuk om hier te komen. Niet te veel kroegen, vindt u? Nou ja, ik ken ze niet allemaal, maar ik denk voor de mensen is het heel aangenaam. En zeker als studenten, zeker voor een studentenstad. Ja, dat mag best. De vraag is natuurlijk wat je met zo'n onderzoek moet. Zo eindigde Maastricht in een ander onderzoek vorige week op de 31ste plek. Het verschil tussen de onderzoeken dat van vorige week gebruikte objectieve criteria om de aantrekkelijkheid te meten. Bijvoorbeeld het aantal vacatures in de regio. Het onderzoek van vandaag vraagt de mensen naar hun beleving van stad en provincie. En dan blijkt Limburg dus een ijzersterk imago te hebben.